Hallo dames en heren, ik weet het is geen kerst, daarom ga ik op zoek naar een andere. Nee, niet echt. Nee, het is geen nieuwjaar. Serieus? Ja, maar ik ga even kijken, verder kijken. Nee. Nee, het is net winter geweest. Nee. Ik pak gewoon die andere. Even kijken of er wat nog meer is. Dit hebben we gehad. Dit is een oude film. Flower Wheel. Dit is de goeie. Oké, ik weet waarom ik zo zachtjes praat. Want het is midden in de nacht. Dus als iemand wakker wordt, kan die mij betrappen. Mooie tong. En het is niet zo grappig. Want daarvoor kan ik een maand geen YouTube films meer maken. Dat is niet leuk. Oké. Vond je dit een leuke video? Doe dit een duimpje omhoog. Als je het geen leuke video vindt, moet je een duimpje naar beneden doen. Oké? Dus het maakt niet uit welke je doet. Als je maar eentje van die twee doet. En staan. Oké, dat kan ik niet goed aanwijzen, maar... Oké, nu lukt het wel. Doei. En vergeet niet te liken op Bart Hagen. Mijn vriend. Deze is beter. En deze is slecht. Ook al weet je dat zelf wel. Ook al is dit daar beter.